Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een bericht van de overheid. Ga goed voorbereid naar het WK. Het is een boodschap die de regering van Curaçao aan iedereen die naar het WK gaat meegeeft. Want het is natuurlijk voor het eerst dat Curaçao meedeed aan het grootste voetbaltoernooi ter wereld. Dat duurt van 11 juni tot en met 19 juli. Er zullen duizenden supporters vanuit Curaçao afreizen om Curaçao te steunen tijdens de verschillende wedstrijden in verschillende gaststeden. Nou, het ministerie van Algemene Zaken en het directoraat Buitenlandse Betrekkingen hoopt dat iedereen goed voorbereid gaat. Dat betekent onder meer dat je paspoort nog minimaal 6 maanden geldig is. Dat je een ESTA hebt, dat voor vertrek is goedgekeurd. Zonder zo'n ESTA kom je niet binnen. Het is geen visum, maar verplicht voor reizigers die de Verenigde Staten binnenkomen voor toerisme of een kort verblijf. Ook wordt het aanbevolen om de aanvraag ruim voor de reisdatum in te dienen. En mensen die met minderjarige kinderen reizen moeten rekening houden met toestemming van de schoolleiding als het nog geen vakantie is. En als je van Amerika naar Canada en Mexico gaat, moet je ook kijken hoe die inreisvoorwaarden voor die landen zijn. Dus heel veel regels, maar de bedoeling is van de overheid dat mensen zonder problemen naar het WK gaan en goed voorbereid Curaçao kunnen steunen tijdens deze historische deelname aan het WK. McWilliams stelt vragen over schoonmaak. Ik moet het goed zeggen. Waarom is het Curaçao Toerismebureau gestopt met het schoonmaken van de binnenstad en de stranden? Dat is de vraag die de leider van MAN-PIN-fractie in het parlement heeft gesteld aan de regering. En ze reageert ermee op berichten van minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning, Charles Cooper, dat er 8 miljoen gulden beschikbaar is gesteld voor een schoonmaakcampagne. Zij vindt dat er meer overleg moet plaatsvinden, dat duidelijk moet zijn dat de stranden, dat de binnenstad, al die zaken gewoon standaard schoongemaakt moet worden en niet de ene keer wel en de andere keer niet. Hier heeft zij vragen over gesteld aan Cooper en ze hoopt dat ze snel antwoord krijgt. Gouverneur ontvangt integriteitsrapport. Dat gebeurde gisteren tijdens een symposium waarbij er werd gesproken over het belang van integer bestuur en een integere samenleving. Ministers, topambtenaren en vertegenwoordigers uit de private sector kwamen bijeen om te praten over hoe integriteit de rechtsstaat en de economie van het eiland kan versterken. Minister van Justitie Charlton Hato kwam met een belangrijk integriteitsrapport en dat is overhandigd aan gouverneur Maurits de Kort. Dit rapport is het resultaat van een nulmeting die vorig jaar september is uitgevoerd onder ruim 300 ambtenaren van alle 9 ministeries. En uit dat onderzoek blijkt dat er op Curaçao een verschil bestaat tussen de theoretische kennis van het integriteitsbeleid en de daadwerkelijke toepassing. Dit onderzoek zal moeten worden herhaald om te kijken of er verbetering komt in de integriteit in het bestuur van het land. Man mishandeld in Kaya Tert. Dat gebeurde gisteren in de middaguren. Toen moest de politie met spoed naar de Kaya Tert na een melding dat er een man ernstig was mishandeld. Bij aankomst troffen de mannen een Nederlandse man van Europese afkomst aan met meerdere verwondingen aan zijn lichaam en een diepe hoofdwond die hevig bloedde. Ook zijn voertuig was vernield. Volgens informatie die de politie heeft ontvangen zou de man in de ochtenduren een vrouw op hetzelfde adres in de Kaya Tert hebben mishandeld. Toen hij later die middag terugkeerde, zouden enkele personen de vrouw te hulp zijn geschoten en de man zwaar hebben toegetakeld. Hij moest met een ambulance naar het CMC worden gebracht en de zaak wordt onderzocht. Geparkeerde auto vliegt in brand. Dat gebeurde ook gisteren in de middaguren. Toen moest de politie van Punda met brandweerlieden naar de Bramendiweg. Daar stond een SUV in de brand. Hij stond gewoon geparkeerd op het erf van een woning. Nadat het vuur was geblust, werd meteen onderzoek gedaan. De auto is wel volledig uitgebrand, maar wat de oorzaak is nog niet bekend. CMC opent ziekenhuiskamer voor ouderen. Het CMC ziekenhuis start een proef met een speciale geriatrische kamer om oudere patiënten beter te ondersteunen bij hun herstel. De proef begint met 4 bedden en is bedoeld voor patiënten van 65 jaar en ouder die nog ziekenhuiszorg nodig hebben. Daarmee speelt het ziekenhuis in op de snelle vergrijzing van het eiland.
Volgens het CBS is inmiddels ruim een kwart van de bewoners op Curaçao 65 plus, tegenover 14% 10 jaar geleden. En in de nieuwe Kamer krijgen patiënten de gebruikelijke medische zorg, maar is er extra aandacht voor voeding, beweging en sociaal contact. Dan gaan we naar de eerste training van de nationale selectie in Amerika. Die vond gisteren dinsdag plaats. En dat gebeurde in de stadion van de Florida Atlantic University. En voordat dat zover was, werd er om 8:30 's ochtends geontbeten, of samen ontbeten, zo moet ik het zeggen. En werd ook de verjaardag van Rochon van Eyma en van Gervaan Castanier gevierd. Van Eyma werd 28, Castanier vierde zijn 30ste verjaardag. Toen kwam de training en daarna ging het team naar het hotel om uit te rusten op te eten. 'S Middags was er een sessie met fotografen van de Viva, een fotoshoot. En ook werd er gesproken over de wedstrijd, voorbereid voor de training van vandaag. Weer om 10 uur zal er worden getraind en donderdag staan er 2 trainingssessies op het programma. Donderdag is de eerste achter gesloten deuren, de tweede 's middags zal toegankelijk zijn voor het publiek. Wij gaan even naar een break, we zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen met iets heel anders. De Curaçao Wellness Association organiseert aanstaande zaterdag de Blue Wellness Day and Marketplace. Nou, wellness is een groeiende economische ontwikkeling op Curaçao. Het is een groeiende economie, steeds meer wellnessbedrijven. Dus ook vanuit het ministerie van Economische Ontwikkeling wordt het gestimuleerd om daar meer in te groeien. En deze Wellnessdag geeft een overzicht van wat er allemaal op Curaçao mogelijk is op dit gebied. We spraken erover met Maria Helena Severina en stel daar eerst de vraag, wat is wellness nu precies? Ja, wellness is een heel breed begrip inderdaad. Eigenlijk is het ook een beetje persoonlijk, want eigenlijk betekent wellness hoe je je voelt in je lichaam. Ja. En dat is niet alleen maar fysiek, maar ook hoe je in je gevoelens zijn, hoe je spiritueel voelt. Eigenlijk alles en of dat voldoende in balans is. Dus spiritueel, fysiek en mentaal. Alles met aandacht voor hoe je je voelt. En, dus heel vaak denkt men dan wellness, dan moet ik naar de gym of heel veel gaan rennen. Dat is dus niet altijd zo, want uiteindelijk is het persoonlijk voor iedereen en het gaat om die balans. Dus als jij voelt dat jij het nodig hebt om een avondje op de bank te zitten, dan is dat ook wellness. Oké. Ja. Mooi, ja, het is heel breed wat dat betreft. En jullie zijn de vereniging die zich daarmee bezighoudt. Die organiseren elk jaar een mooie dag. 13 juni is zo'n dag. Waarom organiseren jullie dat? Nou, we zijn inderdaad als belangenorganisatie zijn we eigenlijk 2 jaar geleden gestart. Het is een initiatief geweest vanuit het ministerie van Economische Ontwikkeling, MEO. Waarbij verschillende sectoren zijn onderzocht, waaronder medical en wellness tourism. En daar kwam uit dat dat voor Curaçao eigenlijk een sector is die heel veel mogelijkheden biedt. Ja. Dus vandaar dat daaruit is gekomen van nou, dan hebben we wel een belangenorganisatie nodig die ervoor zorgt dat deze sector ook echt aandacht krijgt. Ja. Dus wij zijn toen in mei 24 zijn we gestart met de belangenorganisatie. We zijn heel druk geweest natuurlijk met het werven van leden. En we zijn heel blij dat we inmiddels ook veel leden aan ons hebben gekoppeld.
En wat is voor ons eigenlijk het belangrijkste? Want het is eigenlijk bijna een 7 jaar traject waar we in zitten om allerlei strategische pijlers uit te werken voor deze sector. En wij als belangenorganisatie, wij staan ervoor dat we steunen de organisaties die in wellness nu al actief zijn. Steunen met dat ze kunnen groeien, dat ze zich kunnen professionaliseren. En dat uiteindelijk deze sector inderdaad alle mogelijkheden benut die we hebben op het eiland. Wij geloven in dat Curaçao eigenlijk al de island of healing is. Dat weten we ook natuurlijk van helemaal in het verleden kwamen mensen hier vroeger om genezen te worden. Ja. En dat hebben we nog steeds, dat weten we als we naar onze ouders luisteren die de kruiden nog hebben en daar heel veel van afweten. We hebben eigenlijk alle ingrediënten en wij zijn de Island of Healing, maar wij gaan dat extra goed uitwerken en professionaliseren. En er zijn al heel veel bedrijven actief in dit gebied. Begrijp ik dat dan goed dan? Want er zijn veel bedrijven, precies zoals je zegt, er zijn veel mensen mee bezig. Vaak met hele goede intenties, maar zo'n organisatie zorgt ervoor dat ze ook professioneler worden, dat ze ook kunnen groeien. Is dat zeg maar het idee erachter? Ja, klopt. De leden die koppelen zich aan het netwerk, waardoor ze kennis kunnen delen, ervaringen kunnen delen. Wij zijn bezig met bepaalde pilots waarbij we checken, nou heeft die organisatie alles op de rit wat nodig is voor een wellnessorganisatie, of waar moet je eventueel nog verbeteringen doorvoeren, certificeringen die erkend worden in deze sector. Dus we hebben verschillende partnerships ook met de wereldwijde Wellness Association, waardoor we op die manier kunnen helpen. En vaak is het toch zo, dat is ook voor alle ondernemers natuurlijk zo. Je bent een beetje alleen en je bent dan, trial and error. Dus je hebt wel steun nodig. Je hebt echt steun nodig. En we zien natuurlijk dat er juist heel veel wellnessorganisaties aan het starten zijn. Ja. Naast degene die er al jaren zijn. Omdat er natuurlijk gewoon veel vraag is. Ja. Zowel door de lokale bevolking als door de toeristen die ons eiland bezoeken. Daarna spraken we met Nancy Rodriguez Pereira. Beide, Severina en Pereira, zijn allebei lid van het bestuur van de Nationale Wellness Association. En we vroegen mevrouw Nancy Rodriguez Pereira, wat kunnen we zaterdag verwachten? Nou, we zijn super excited, Oscar, met deze Blue Wellness Day. En we zijn van 8 tot 5 in Hofimango. Mooie helemaal plek ook. In de natuur. Dus als we het hebben over wellness en well-being, dat is het plek daarvoor. En we gaan vanaf 8 uur beginnen we met yoga-klassen, pilates, grounding, breathwork, body flow, dance flow. De nervous system gaan we ook helemaal in balans brengen. En daar kunnen mensen eigenlijk vanaf het begin, vanaf nu al, op CuraçaoWellnessAssociation.com voor tekenen. Dus ze kunnen zichzelf registreren. En het blijft helemaal gratis. Entree is gratis. Alle activiteiten zijn gratis. Maar we willen wel dat mensen zich gaan registreren, zodat we weten wat meer en meer en meer interesse voor is. Zodat we daar ook rekening mee kunnen houden. Goed zeg. Ja, en dan hebben we 's middags vanaf 10:45 tot een uurtje of 1:45 hebben we verschillende workshops. Dus hebben we bijvoorbeeld hoe eten het lichaam ook met energie voedt, spiritualiteit op Curaçao, de link tussen financial literacy en emotional literacy en hoe je dan ook financieel well-being en financial happy kan zijn. Mooi. En dan hebben we ook een workshop over de helingsactiviteiten hier op het eiland. Wat gaande is. Dus dat is super interessant. Ja. En dan kunnen mensen dus echt actief aan deelnemen. We hebben ook sound healing gedurende het hele traject ook in het bos zelf, in het park. Dus je kan eigenlijk gewoon rondlopen in het park, een gratis massage nemen, een lekkere sound healing doen, gewoon lekker genieten van de natuur. En er zijn natuurlijk ook de marketplace hebben we. En dan kunnen mensen ook lekker genieten van verschillende wellness snacks, drankjes, bush teas, dus verschillende en alles
van hier op het eiland. En dan kunnen we allemaal heel rustig Ja. naar de belangrijke wedstrijd van de dag daarna. Kijk eens aan! Kijk eens aan! Maar je dat kan mogen ook lekker combineren. genieten, want de Ja. Truckee Pang is daar en er is rekening mee gehouden. Er zijn dan ook wellness eten, ook in het restaurant van Hoffie Mango zelf ook. Er zijn er verschillende wellnessgerechten. Dus het is eigenlijk echt een plek om samen te komen, de kinderen ook mee te nemen, want we hebben ook een kids corner. En daar kunnen kinderen ook kids yoga doen, lekker ook met art aan het gang gaan. Maar Leuk. ook emoties leren ontdekken. Dus er is ook nagedacht om vanaf kleins aan tot elke leeftijd echt rekening mee te houden. Klinkt echt perfect en je weet Ja, het ook toch? heel mooi te brengen. Ik ben helemaal excited. Ja, ermee. dat begrijp ik. Wat mensen moeten doen is, het is gratis, maar wel aanmelden. En Wel dat kan via aanmelden de- op onze Facebook of onze website. Het is allemaal Curaçao Wellness Association. En dan komt er een landingspagina en dan kan je gewoon je naam registreren. En hoeveel mensen kunnen er komen? We verwachten zo'n 2000, maar het park is groot en de mensen Ja. gaan natuurlijk niet allemaal dezelfde tegelijkertijd dag, op hetzelfde op hetzelfde moment moment komen. komen. Dus het is van 8 uur tot 5 uur en mensen kunnen inlopen en kunnen weg wanneer ze willen. En ze kunnen zelf met de auto gaan. Ze kunnen er ook op een andere manier naartoe gaan, maar ze kunnen ook met Kijk de bus. eens aan, Ja. daar hebben we ook aan gedacht. Omdat ABC Busbedrijf heeft de bussen ter beschikking gesteld. Mhm. En voor 1,50 maar kan je vanuit Otrobanda naar de Hoffie Mango. En we vertrekken 7 uur, 9 uur en 11 uur. Ja. En dan vanuit de Hoffie Mango terug om 3 uur en 5 uur 30. Dus dan is ook nagedacht, omdat dan ook de environmental wellness Ja, dat is heel aan slim, ja. in rekening is. Maar als je ook met je auto komt en dan vind je dat prettiger, dan kan je ook gerust daar parkeren. Er is genoeg parkeergelegenheid en security ook op de parkeerplaats. Ik wens jullie heel veel succes en Ja, bedankt voor de uitleg. dankjewel, dankjewel. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want demonstranten hebben een toegangsweg in Mexico geblokkeerd. Dat gebeurde gisteren en het duurde urenlang. Het ging om een belangrijke toegangsweg naar het Azteca-stadion in Mexico-stad. En dat gebeurt slechts enkele dagen voordat het WK voetbal van start gaat. Duizenden mensen namen deel aan het protest. Dat wordt geluid door een afsplitsing van de lerarenvakbond. De actie volgde op een week van demonstraties die president Claudia Sheinbaum een provocatie noemde. Ze zegt de demonstranten willen laten zien dat de situatie in Mexico slecht is en ze veroordeelt deze acties. Ze zei eerder dat de openingswedstrijd gegarandeerd doorgaat, maar de president sloot uit dat de politie de demonstraties met geweld neer zou gaan slaan. Ze wil overleg. Aan de andere kant heb je de demonstranten, de docenten die zeggen dat ze door zullen blijven gaan en dat ze een kamp hebben opgezet nabij de fanzone op het Zocaloplein in Mexico-stad. Eerder heeft de politie al demonstranten met rubberkogels en traangas uit dat gebied geslagen, maar de president wil niet meer geweld. Ze wil dat de leraren stoppen met de demonstraties en waarbij ze vooral de aandacht wil besteden aan het WK. En daarnaast wil ze met de demonstranten, de docenten dus, om tafel zitten over een nieuwe salarisstructuur. Maar de twee voorstellen van de vakbond en van de president liggen nogal ver uit elkaar. Dus we moeten zien hoe zich dat verder ontwikkelt. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Allerbeste, tot ziens.